De einden binnen nog de baas over het wetter en de temperaturen binnen viersen te heeg. Maar toch begint het bij gewoon alweer te kriebelen. Nocht om te reetrieden. En als het dan een keer kan, dan geven we alle get tegelijk. Dan moeten wij ons goed verstand gebruiken. Iets meer verstand gebruiken dan de schaatsers. Die ten koste van alles het ijs op willen. En daar zitten gewoon grote risico's aan. Verkeersopstoppingen op het dik en op het ijs. Het smiet gevaarlijke situaties op dat de meest enthousiaste reetrieders geen rekening mee houden. En dat wil de KNSB net meer. Op het moment dat weermannen beginnen over vorst, dan raakt half Nederland ongeveer in coma. Want iedereen wil tegelijkertijd schaatsen. Nou, dat moeten we zien te voorkomen. Dat grote toeloop dergelijke oorzaken zijn tot verkeersopstoppingen en dan weet ik wat allemaal. Dus we hebben geprobeerd, of we gaan proberen in overleg met de organisaties en met de gemeenten en de KNSB om een toertocht op meerdere plaatsen tegelijk te houden. Maar dat betekent dat tochten die al rap los kunnen omdat het eerst dik genoeg is, wacht je matten, onder nog 2 plakken Safier binnen. Op dipwetter dan ken het nog lang net, maar dan ken het op onderroende laan, ken het al lang. Maar dat zou dus betekenen kennen dat als deze regel invierd wordt, dat je er misschien wel kleer verbinden, maar dat je hem net losmaaien, omdat die oren net los kunnen. Dat klopt, dat is dan het gevolg van die regel. Jennewaard is vaak een van de eerste tochten die het houden worden kan. Er lijkt maar een lietslaagje wetter en daardoor is het ijs daar ook al rap sterk genoeg. Op dat hebben ze de zaken op het merk van veiligers goed voor elkaar. Zo vinden ze zelfs. Wij hadden hier qua verkeerscirculatieplan hebben we een heel goed opvangplak voor de parkeerplakken hier op het Wied. En altijd een hele goede bereikbaarheid voor de ambulances. Dus je kan de ene plak net met de oren vergelijken. Jennewaard is benauwd dat zij het slachtoffer worden kennen van deze nieuwe regel. En zo binnen er meer Friese clubs die je net bepaalt om steen te springen. Ze joggen meer in een oorplan van de KNSB. Daarbij kunnen rieders net meer op het dolle roers naar de tochten te komen, maar moeten ze in het voor online kaarten keepje. Ik daarmee zou de drukte wat beter spraat worden kennen.